Onder de klanken van het Venlo's Carillon wordt komende zondag een biertje gepresenteerd. En niet zomaar een biertje. Ik heb in Kuik heb ik een zogenaamd koffielikeurtje, een zogenaamde nootklukske. En dat slaat er heel erg goed aan. Dus als je iets bedenkt zo in die zin van wat kan elkaar ondersteunen, wat elkaar helpen en ook nog lekker kan zijn, ja, dan ga je zoeken naar alternatieven. Nou, Peter kwam zelf met het idee van, ja, ik heb een leuk biertje, kunnen we daar misschien iets mee gaan doen? Nou, dan moet er nog een naam verzonnen worden. Nou, dat werd Belhamel. Belhamel is een ondeugd, een ondeugend iets, een mens, een jongetje. Het bier is ook een beetje ondeugend in de smaak. De mens is zichzelf ook een beetje ondeugend, denk ik. En ook de Venlose bijaardier is zo af en toe ondeugend in de muziek. Ja. Speelt soort ondeugends? Dat is iets korts en ondeugends. Hoewel de Belhamel pas zondag officieel wordt gepresenteerd, konden we het niet laten om alvast op grote hoogte een flesje te proeven. Hoe moet je nou zo'n eerste slok nemen? Is het nippen of is het gewoon... Nou, je moet eerst even ruiken. Gezondheid. Ja. Je moet nemen. Goed, hè? Je moet het proevend. Je neemt het proevend. Goed begin van de dag. Ja. De Belhamel wordt zondag op het dakterras van restaurant De Kluis gepresenteerd als Marcel op het carillon speelt. De opbrengst van het biertje gaat deels naar de stichting Venlo's Carillon, die het geld gebruikt voor de vervanging van de automaat die het carillon aanstuurt als de bijaardier er zelf niet is.